Hi iedereen, vandaag is het onderwerp 90s. En als ik aan de jaren 90 denk, dan denk ik aan mijn kindertijd. Ik ben namelijk geboren in 1984, ik ben 26 jaar oud. En de 90s, ja, dat zat ik gewoon op de basisschool. En toen was ik jong. En waar ik altijd aan denk als ik jong ben, of toen ik jong was, is mijn held. En dat is Michael Jackson. En de clip die mij het meest bijstaat, is de clip Remember the Time. Ik vind het heel raar, niet iedereen kent die clip. Het is echt, het is bijna gewoon een soort van minifilm. En het speelt zich af in Egypte, van vroeger. En je hebt dan de farao en dat is Eddie Murphy. En je hebt dan zijn koningin. En dat is eigenlijk zeg maar het liefje geweest van Michael Jackson. En hij zingt van Remember the Time, van toen wij nog jong waren. En gewoon een heel mooi liedje met een hele mooie clip. En omdat het onderwerp 90's is, leek het mij leuk om de look van de koningin uit die clip na te maken. En omdat dus niet iedereen die look kent, laat ik hem nu even zien. Oké, ik heb dus duidelijk geen farao hoed. Dus ik dacht, dan doe ik gewoon even een sjaal om mijn hoofd. We gaan beginnen. Nou, deze vrouw woont in Egypte, dus ze is lekker gebronst. Dus ook ik breng heel veel bronzer aan op mijn wangen, voorhoofd, neus, kin en een beetje in mijn hals. Vervolgens ga ik mijn wenkbrauwen aanzetten. Dat doe ik met een zwart wenkbrauwpotlood van de HEMA. En ik maak ze wat voller, wat donkerder en een klein beetje streng. Van Bobbi Brown gebruik ik een Longwear Cream Shadow. Dit is de kleur Shore nummer 35. En dat gebruik ik als oogschaduwbasis. Maar voordat ik het vergeet, gebruik ik ook nog die hele mooie blush van Chanel, genaamd Espiegle. Omdat de koningin ook een blushje had. Van het merk Makeup Factory gebruik ik een zwarte Automatic Eyeliner. Dit is geen potlood, maar eentje die je zeg maar aan de onderkant zo omhoog kan draaien. En uit ervaring weet ik dat deze net wat zwarter aanbrengen dan gewoon de potloden. Die zijn toch iets droger, lijkt het. Ik breng het gewoon lekker dik aan, gewoon over mijn gehele ooglid. En ook wat aan de binnenkant. Met een blending brush, een beetje een brede, veeg ik over het oogpotlood heen. Om zeg maar een soort van smoky effect te creëren. En wat ik dan doe, dan pak ik een oogschaduw. Deze heet Unflappable uit de MAC Pico Key collectie. En dat is een hele mooie donkere kleur. En die breng ik dan nog eens extra aan bovenop het oogpotlood. Voor een heel intens donker effect. Ik probeer het iets boven mijn crease aan te brengen. Dan pak ik een wat kleiner gouache. Eigenlijk is dit een crease kwast. En daarmee breng ik dezelfde donkere kleur onder mijn ogen aan. En ik ben niet zuinig met de kleur. Ik maak het gewoon lekker smoky en dark. Uit de Stila palet pak ik de twee bruine kleuren. De middelste en de donkerste kleur. En daarmee met een fluffy blending brush breng ik het aan een beetje aan de bovenkant van het donkere gedeelte en iets daarboven nog. Omdat die look van de koningin dat ook had. En het maakt het geheel ook wel iets zachter. En ja, het zorgt gewoon dat het mooi in elkaar overloopt. De binnenkant van mijn waterlijn die lijn ik met hetzelfde zwarte potlood. En aan de binnenkant trek ik de lijn ook wat verder door. Vervolgens maak ik het af met mascara. Dit is de nieuwe van Boots. Die heet Exquisite Curl. Ik ben er erg over te spreken overigens. En om het lijntje nog iets strakker te maken, pak ik die MAC Wonder Woman Eyeliner Pen. En dan trek ik gewoon nog een keer aan de bovenkant van mijn oog een lijntje. En dan kan ik het puntje daar bij mijn neus ook iets strakker en scherper maken. Als finishing touch breng ik een donkerbruine polish aan. Dit heet Truffle en hij is van Topshop.